Er wordt op het stuit drok werken aan het spoor bij Wolvergeer. De spooroergang om de Noord wordt veiliger maken troch de onlis van een tunnel. Er worden damwanden in de groen trillen en er wordt een helling groeven, zodat de tunnel in het gat rieden worden kan. Dat bad vannacht tussen 12 en 2. We zijn vannacht begonnen om 1 uur spoorbuitendienst. Om 1:30 zijn de werkzaamheden gestart en we lopen op schema op dit moment. Dat schema, hoe ziet dat eruit? We hebben totaal 52 uur dit weekend om een tunnelmoot in te rijden. En binnen die 52 uur moeten alle werkzaamheden gebeuren. De werkers en de machines worden volgen troch taskogers op de tribune, die speciaal voor dit barem pleetst is. Ik was hier om 3 uur. Ik heb gezien dat ze die bovenportalen weg hadden. En van alles is hier vannacht gebeurd. Ik zat hier als enige. En de komende nacht? Ja, daar kom ik ook kijken. Maar niet de hele nacht niet, want ik moet nog even slapen. Ja. En vannacht wordt deze Sanne de tunnelmoot in dit gat rieden. Er zijn een 6-tal platte wagens met heel veel wielen eronder. Die moeten dan de moot tillen, die totaal 1200 ton weegt. Die gaat heel langzaam onder een hele geringe hellingshoek wordt hij naar beneden gereden als de grond verwijderd is. Een jonge treinfan vet het al nog even keer. De treinen mogen niet onderdoor. Okay. En dan kunnen de auto's er onderdoor. En de fietsers er onderdoor. Want manjetemoorn rieden de geen trein tussen het Jereveen en Wolvergeer. Er worden bussen inzet op het traject. Tiesje ken ik het verkeerde del.